There is surely nothing other than the single purpose of the present moment. Man's whole life is a succession of moment after moment. If one fully understands the present moment, there will be nothing else to do and nothing else to pursue. Ook weer een pezen over vroeger. Groeide op in een normaal gezin, maar hoe normaal is een normaal gezin? Op achter 5 jaar en ander vrouw de mapement nommeke. Moest ik zonder boef van mijn kamer in en hoorde ik het tot boven dat volwassen meisje kamer zin. Duurde niet lang of de setting was veranderd. Pa was weg en moeder bleef alleen met haar zeunen achter. Het was niet als ze makkelijk mok en nooit ze voorgelopen, maar was lastig, deed maar alles voor de eindjes om elkaar te knopen. In klaar haalde ik geslaagde resultaten. Ik was rap mijn woorden, de zin maakte rap een nieuwe maten. Buiten kom was zalig, ik heb me nimmer verveeld. En al dat ik deed was meisjesplan en tekkertjes spelen. Het leven was simpel, nog geen besef van helden van de crisis. Het ergste dat gebeurde was dat stickers kwijt was van Panini. Toch leens, let marbles maakte me super gelukkig. Maar de klokken staan niet stil en het leven wordt als van drukker. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Met niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en beseft dat je grote last moet dragen op je schouders. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Met niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en beseft dat je grote last moet dragen op je schouders. De middelbare scholen was een heel andere wereld. Er waren geen jongens mee, iedere jong was nu een kerel. En kerels kregen nog een voet de meisjes in de klasse. Het zijn gewone meisjes met maar meisjes met veel klassen. De speelplekken werd de spot voor zaken te bespreken. En er werd niet meer gespeeld, maar naar elkaar gekeken. Groepjes waren bendes met eigen eigen gedacht. Niet meer heel de klasse top. Je was dit of je was dat. Je was habber of skater. En dat er twee jaloers werden binnen dat je was, toen was je nog een keer een grote faker. Ik herinner me dat ik zelf werk op school en verwaarloosd. Dat was belangen niet zo van belang, let me niet mago. Je draagt die eerste maskers, je draagt die lijkt wie anders. Maar creëer op dat moment ook wel een individueel karakter. Dus ik word een skater of een habber, ik word een hiphopper, want dat vond ik veel straffer. Teksten dat ik begrepen dat ik kost te relateren. Van de eerste keer dat ik hoorde was ik hele haast bezeten. Nu had ik een echte reden voor mijn school werd niet te maken. Wat ik word een hele dag bezig met mijn teksten bij te schaven. Toen dekte alcohol, ik heb wel lekker wat gezopen. Een paar keer ziek verliefd geweest, mijn herten werd gebroken. Uit tieners zit eens kiezen tussen solo of de massa. En is niet zo simpel meer, like dat je als kind nog aan gedacht had. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Met niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en beseft dat je grote last moet dragen op je schouders. Koren klaar voor te vertrekken naar een andere stad. Gent kwam terecht in een onbekende habitat. Overal studenten, pitakoten, nightshop. Soort milieu wat dat de gemiddelde burger high wordt. Studeren vlot en ik word eindelijk bewust zo in dat vreed was. En nu moest ik hem afgeven, kost het niet. Grafisch designer, richting kies net nooit zat. Niet geïnteresseerd in wat ik deed als vaste zeten oorzaak. Dat ik valde voor mijn vatten. Maar ik werd aan een meesterwerk met meisje en muziek. Want vanaf dat moment de eerste plek besefte dat mezelf nog niet heftig kende. Dus begonnen ik aan een zoektocht die leidde naar onbekende. Zocht een overal naar antwoorden op vragen. Waarom dat ik mezelf soms roekeloos gedragen. Wie zinken, wat wil ik, wat doe ik met mijn leven. Vele teksten meer heb en nog meer boeken heb gelezen en beseft dat antwoorden op mijn vragen in de regel erop neerkomt dat ik eerlijk durf kijken in de spiegel. Met zoveel potentie, we moeten weg van de kudde. En op dat moment komt de realiteit me wakker schudden. Want op jezelf we in de rekening moeten betaald zijn. De slurk tegen je leven tot hij 6 buiten normaal vindt. Je job neemt zoveel tijd weg van je passies en je hobby's. Maar hij rond welkom in het leven, nee niet echt een andere optie. De maatschappij is raar, heel de wereld ligt er eerlijk. Vele schone meisjes, maar hun gedrag is soms zo lelijk. Maar het is moeilijk, iedereen is medeplichtig. En hoe die en hoe balanceert de wereld nog wel evenwichtig. Ooit kind was leek je leven vrij van zorgen. Iedere dag was uitkijken naar een nieuwe morgen. Maar als 20er is zoeken naar je plekken in de kosmos. En tot hij de puzzels oplost zitten de oplossing verborgen. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Met niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en beseft dat je grote last moet dragen op je schouders. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Met niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en beseft dat je grote last moet dragen op je schouders.
Onze computer registreert het allemaal. Onze computer registreert het allemaal.